Ja, welkom. Daar zijn we dan weer met de NEC-update richting de derby. Het is de derby-versie, want morgen speelt NEC uit in Arnhem tegen Vitesse. En traditioneel daarvoor natuurlijk altijd de laatste training die dan bezocht wordt door veel supporters. Kijk, het was weer lekker druk. Ja, het was ook prima weer natuurlijk om eventjes richting de Goffer te komen. Om NEC nog eventjes aan te moedigen, op scherp te zetten hier en daar als dat nog nodig is. Meestal niet, hè. Je moet scherp zijn voor dit soort wedstrijden. Maar goed, het was gezellig druk zoals je ziet en de spelers zijn er klaar voor. Nou is er de afgelopen week heel veel gebeurd rondom NEC supporters die niet mee mogen uit supporters. Gedoe allemaal daar, veiligheid wel, veiligheid niet. Ja, hoe is dat als trainer? Wat krijg je mee? Ja, dat is niet voor het eerst toch dat over deze wedstrijd veel te doen is. En het gaat eigenlijk 80% over niet voetbal, dus dat krijg ik wel mee. En uiteraard betreur ik ook de besluiten die genomen zijn omtrent de uitsupporters. Aan de andere kant, ja, wij moeten ons voorbereiden op het voetbal en dat is wat je ook probeert te doen. Alleen, ja, het staat eigenlijk als paal boven water dat het jammer is dat het heel weinig over het voetbal gaat. Ja, is dan zo eigenlijk zo'n derby nog wel leuk? Is de derby leuk? Tuurlijk is het leuk om tegen Vitesse te spelen, omdat dat iets extra's is voor beide ploegen, voor beide steden. Alleen, ja, het zal eigenlijk over het voetbal moeten gaan en ja, dat is eigenlijk steeds minder. Dus soms zijn andere wedstrijden ook leuker. Dan de man die al 9 doelpunten heeft gemaakt in het shirt van NEC. Ik heb het over Robert González. Ja, dat gaat eigenlijk lekker met hem, toch? Yeah, really nice because it's really important for the attacker to score goal, to do assist, but it's more important to be there in the table, to work together, and this is the most important, I think. Yeah, how's your relationship with the coach? Yeah, it's really good. We talk a lot. We speak in the training. He helped me, and I think it's really good. Ja, en dan het contract van González, want die is gehuurd. Daar zit een optie op, hè, tot koop. Hè. Ja, is er al gesproken nog met Carlos daarover? Heeft hij het hier naar zijn zin? No, I don't talk right now nothing. I think everyone we are thinking only in the games, in this game, in the final, in the next games. We can think now in the contract or something like this. But we talk, we have a good relation. I think it's in the future, we don't know, but it's good. You happy here? Yeah, of course. I'm really happy now, and yeah, my family also is happy now. I think it's the best possible. Do you think it's a possible you stay at NEC? Yeah, I think also can be possible because everything can happen in the football. And I'm really happy here. I don't know the future, but right now I'm playing good. I feel good also with the people, with the fans. Everything is good. Yeah, I can get more. Nou, Robert González zal best nog wel een jaartje in Nijmegen willen spelen. Maar Carlos Abels heeft al aangegeven pas na het seizoen echt op het einde daarover te beslissen. Dan hoeft hij het ook pas aan te geven of hij die optie gaat lichten. Dan naar de wedstrijd van morgen weer tegen Vitesse. Ja, er zijn er een hoop niet bij qua spelers. Klopt, maar er zijn ook een hoop spelers wel bij. En, heb je er genoeg? Ja, die zijn belangrijker op dit moment dan de spelers die er niet bij zijn. En ik begrijp uiteraard... De vraag daarover, ja, die jongens zijn er niet, Bart, Dirk, Ivandro uitgevallen, Lasse, nou, die zijn er niet bij, Kelvin geschorst. Maar uiteindelijk ja, gaan wij met een elftal daar naartoe waar we vertrouwen in hebben. En ja, denken wij als wij onze eigen manier van voetballen en ons eigen niveau halen, dat we gewoon een goede kans hebben om te winnen van Vitesse. Voel jij je veilig als je zondag daar naartoe gaat? Ja, ik voel me wel veilig. Ja. Ik bedoel, uiteindelijk ga ik ervan uit dat, dat zo de situatie is ingericht dat we ons veilig kunnen voelen. En ik ga er ook vanuit dat iedereen zijn gezonde verstand gebruikt rondom die wedstrijd. Ja, maar voetbalemotie, zeker, die ligt hoog bij in Arnhem. Hebben jullie daar wel, jij ook bijvoorbeeld met de club over gesproken? Van dat je bepaalde eisen hebt gesteld van ja, luister, ik wil het wel zo en zo dan hebben? Nee, daar heb ik niet over gesproken. En ik zou ook niet weten wat ik dan zou moeten eisen. Ja, waar heb je het dan over? Ja, ik wil het gewoon bezig zijn over voetbal en ik ga ervan uit dat de clubs en de gemeente en de organisatie daar ervoor zorgt dat er gewoon een normale wedstrijd kan worden afgewerkt. En daar heb ik ook alle vertrouwen in. En dat laatste is denk ik het allerbelangrijkste, dat de mensen zelf ook hun gezonde verstand gebruiken en ook daar heb ik vertrouwen in. Dus ik ben daar niet mee bezig hoe het zal eventueel kunnen lopen.
Goed, NEC dus zonder publiek gaat wel afreizen richting Arnhem. Die wedstrijd is zondag om 12:15. En onze verslaggevers die zitten wel in het stadion. Dus je kunt de wedstrijd in ieder geval via de radio volgen. Vanaf 12:00 gaan we al vooruitblikken om 12:15. Dus de wedstrijd 2 keer 3 kwartier lang. En wij zijn er maandag in ieder geval weer met een nieuwe NEC-update live, de podcast. En dan gaan we natuurlijk terugblikken op die derby. En vooruitblikken alweer op de wedstrijd van PEC Zwolle. En dat betekent dat we volgende week ook weer er zijn met een NEC-update op tv. Ik zeg tot dan.